geworden. Oh, dat pijn. Goed, ik weet dat ze zijn, maar zo. Gezond en munter. Zal ik eens dragen, jongen? Ja, hier. Lieverd. Er was iets vreemds aan hem. Alleen ik kon niet helemaal plaatsen wat er dan zo vreemd voelde. De manier hoe hij me aankeek, de manier hoe hij deed. Hij raakt mij nooit aan. Kom maar, zoon, we gaan lekker rein. Onbedingt wat drinken, mijn zoon. Ja, het was echt heftig. We lagen daar op die grond en in één keer, bam, gaat die bom af. En ik zag gewoon vanuit mijn ooghoek die arm van die venten afvliegen. En ja, natuurlijk heeft hij het niet overleefd. Ze probeerde het nog, maar tevergeefs. Wat heftig, lieve. Die eerste Weltkrieg. Hier getroffen. Een kugel. Gerade nog heb ik dat overleefd. Een sanitäter heeft mij dat leven gered. Ne? Ja, mijn zoon, dat leven is halt geen spielfilm, ne? Aber der Krieg ist noch immer nicht verloren. Zou ze ons gehoord hebben? Ik weet het niet. Deze is niet schoon. Wat heb jij gehoord? Wat? Jij hebt iets gehoord daarbuiten. Dacht je echt dat je mij voor de gek kon houden? Weet je wat er gebeurt met spionnen en verraders daarbuiten? Die worden vermoord. Maar voordat ze vermoord worden, worden ze flink gemarteld. Vingers worden afgeknipt, één voor één eraf getrokken. Maar als je niet belangrijk genoeg bent, word je gewoon door je kop geknald. Lieve papa en mama, mijn neef is weer terug van de oorlog. Ik vind dat eigenlijk helemaal niet leuk. Ik snap gewoon niet waarom hij zo tegen me doet en hij doet ook zo gemeen opeens. Ik mis jullie. Slaap lekker. Thank you.
oorlog heeft mijn neef veranderd. Hij heeft me nooit gemogen. Maar nu probeert hij zelfs mijn oom en tante tegen me op te zetten. Overal waar ik heen ga, is hij ook. Met alles wat ik doe, houdt hij me in de gaten. Hij verdenkt mij van iets. Maar ik snap niet waarom. Ik heb niets met de oorlog te maken. Ik ben bang. Ik heb hem gewoon gepakt. Ik ben bang voor mijn neef. Ik wil hier weg. Haal me hier alsjeblieft weg. Stop, alsjeblieft, stop! Please, help! Help, alsjeblieft, help! Heb jij gehoord?